Yes mensen, dit is weer de 7e aflevering met Gebroeders Wolf in Ik Heb Je Bek. Mijn naam is Dio en vandaag ga ik weer op pad om te kijken wie elkaar het beste kent. Let's go! Auw! Oké, ik sta hier weer met twee dames. Je naam is? Chelsea. Chelsea en jouw naam is? Dominique. Dominique. Ik sta hier met Chelsea en Dominique. Wat voor parfum gebruik jij? Volgens mij is van Valentino, born in Roma. Oké, en jij hebt? Chanel. Chanel, heel wat anders. Gebruik je wel eens Chanel? Nee. Nooit? Nee. Nee, dat weet je toch. Gokken? Ze wil geen Chanel voor haar verjaardag. Nee, dat weet ik dan niet. Liever Valentino. Ik ga het onthouden. Oké, is goed. Wat was je ergste date ooit? Ja, jongen leek gewoon totaal niet op zijn foto's. Catfish dus. Ja, eigenlijk wel. Hoe leek die dan wat? Was die, op de foto was hij licht en in het echt was hij gewoon zwart of zo? Nee, ja, je zag soort van wel dat hij het was, maar ik weet niet. Zijn hoofd was echt heel anders. En was het dan een no-go voor jou? Ja, gewoon op jezelf foto's lijken, gewoon jezelf zijn en zo. Maar vond je hem niet meer leuk? Nee, ik vond het wel een afknapper. Dus je hebt hem gelijk afgezegd daarna? Ik heb niks meer gezegd. Gewoon weggelopen? Nooit meer gedate? Ik heb wel gewoon die date afgemaakt. Het was wel gezellig en zo, maar ik heb gewoon heel droog gedaan en daarna niks meer gezegd. Oké, wat is jouw type dan? Ik heb niet echt getype. Waarom deed je moeilijk dan? Ja, hij was niet mijn type in ieder geval. Oké. Wat had jij staan? Ergste date van haar? Ja, ik had pas. Je had hem niet. Je hebt wel een beetje kunnen gokken, toch? Eigenlijk. Het is echt zo'n standaard ding wat elke vrouw meemaakt. Dus Ja, heb je dat ook? Zoiets? elke vrouw maakt dat mee. Ja? Ja, Oh, een jongen die niet lijkt op zijn foto. ja, dat gebeurt heel vaak. Maar, oké, wat zeg je? Catfish, toch? Maar vrouwen doen dat ook toch? Ja, dat weet ik. vrouwen weet je doen. ook. Ja, tuurlijk. Maar is dat erg zo? Dat een jongen in het echt... is toch beter zelf dat hij mooier is dan die foto? Nee, maar je moet altijd video bellen voordat je gaat afspreken met iemand. FaceTime met hem, hè? Zelfs toen zag hij er beter uit. Hij heeft filter gebruikt. Goeie filter dan. Op welke leugen heeft zij of haar zus jou ooit betrapt? Ja, ik had haar en haar zus een keer verwijderd van Snapchat, maar dat was voor iets anders. Ja, lang verhaal. We hebben de tijd. Nee, Kort verhaal, maar dat ik ook samenvatten. ik ga niet uitleggen. Je was boos op haar zus en dan verwijderde je haar ook. Het was niet eens echt voor mij, zeg maar. Iemand anders had mij gezegd om dat te doen. Laat me het zo Je zeggen. vriendje. Nee. Oké. Wat had jij staan? Ja, dan gewoon zo'n standaard leugen als altijd. Hè. Zeggen dat je niet kan, maar je bent gewoon met andere mensen. Nooit. Dat doe ik nooit. Nee? Nee. Dat doet iedereen. Jij dus wel. Ja, tuurlijk. Als ik geen zin heb om af te spreken met iemand en ik wil niet iemand kwetsen, ja. Met wie moest je vandaag eigenlijk afspreken dan? En nu ben je met haar. No comment. No comment. Oké. Maar dat doe je nooit? Liegen van hey, ik kan vandaag niet terwijl je met andere mensen aan het chillen bent? Nee, ik zeg gewoon dat ik moe ben of zo. Dan blijf ik gewoon thuis. Oké. En waarom heb je hun verwijderd dan? Ja, je wilt echt weten. Waarom is ze jullie Ik verwijderd? weet het ook niet, ik wil het ook weten, maar ja, ze zegt het niet. Ben je al toegevoegd dan? Ja, en ja sinds 2 weken, 3 weken terug weer. Het is nog recent. Ja, nee, het is echt jaren geleden gebeurd, maar ik wist niet eens meer dat ik hem verwijderd had. Maar haar zus had ik sowieso al veel langer terug. Je hebt hun al lang verwijderd en pas 2 weken terug heb je ze weer toegevoegd. Nee, haar zus niet. Haar zus heb ik wel echt al langer. Oké. Nou, ik denk dat jullie straks iets te bespreken hebben. Leuk man, ik heb het gedaan. Ik sta hier met 2 mensen weer. Je naam is? Joel. Hoe? Joel. Joe. Your name is? Natalie. Natalie? Yeah. Okay, where are you from? I'm from Austria. Austria, so that's a far... No, Austria is not that far away. No? Yeah. How many hours in the plane? Airplane? 1.5 hours. Okay, that's not very long. Oostenrijk. Ja, no. Austria, yeah, your Dutch is good. Waar kennen jullie elkaar van vandaan? We're both dancers, so Oké, we met. doe een move dan. Here we go. Show me something. Show me your skill. That's it? Oké, let's go. Wat was jouw ergste date ooit? This was the one where I traveled a lot. I traveled far, and then she didn't show up.
How did you know that? She got it, she got it. I'm good. I'm good. How did you know that? Because I do magic. I'm a psychic. That's why. No, I don't know. I just He, guess. did he tell you about it? No, I don't think so. No. Het is a little bit scary, hè? Waarom kwam ze niet opdagen? Why didn't she show up? I have no idea. She came with one excuse like, yeah, my father is coming, so yeah, I don't know. But it was weird. It was a weird day, but I don't mind. Yeah. What was the destination? Destination was Nijmegen. Nijmegen. And you... I live in Almere. Okay. So, Yeah, that's pretty far. did she pay for the ticket? No. For the guest? No. None of that. Yeah. It's too bad, man. I know, right? 1 minute silent maybe for that. Did you catch him sometime on a lie? So yes, what's the lie? On which lie did you catch him once? None. None. You say none. I said he never lied, but you said none. So have you lied or? Oh yes! Crazy. Oh, hey. This is a tricky one. This is tricky. Oh shit, yeah. She said you lied never, but you put none. Hey, damn, I might have set myself up right there. Oh shit, okay. Talk about it. Did you ever lie to her? No, I never did. Never did. Till now. No, I'm kidding. No, I never did. Sure. What you think about guys that lie? Yeah, I don't like it. You don't like it. I don't like it. I don't lie. So you don't lie and we good. Yeah. Vraag 3. Wat is het meest gênante moment dat je ooit hebt meegemaakt? Yeah, I wrote that you ripped your pants at a dance battle. I don't know. That also happened. But to me, it was when I had to sing for a school musical. Can you sing? No, that's why. Which song was it? I don't even know anymore. It was like in Don't lie to me, man. Don't lie. groep 8, bro. Like 12 years ago or something. You know the song. Sing it for me. No, I don't know, bro. Can you sing? Not really. Waar schaam je je het meest voor? Yeah, I had my dad. Yeah, some things happened, and it was tough. And now we're getting along again, but after like many years. So I think that's the thing I'm most ashamed of, that he did those things. For your dad or for the situation? The situation, I guess. The situation, okay. What did you get? Yeah, I didn't know, so I wrote nothing. Now you know. Now I know. He needs some Now love. I know. Huh? Now He needs some really, love. Yeah, Gonna give him? No. There. What do you think about this date? Is this the worst date ever? No, not yet. Not yet. For you? What you say? What? Is this the worst date ever? No, till now it's going fine, I guess. Yeah. This is a good experience, alright? Yeah, it's fun. The last question. His greatest fear ever. That was a really good question, by the way. I know I'm good. Yeah, I think it's gonna have to be achieving nothing, because I work a lot and I work hard for many things, and I think low-key it's because I'm afraid of achieving nothing. Okay, this is good, man. This is deep. It's deep, man. Yeah, that's, Dr. Phil. yeah, What did you got? I wrote deep waters because that's what I'm afraid of. So. Okay, there you go. Wow. He's a black man. He can swim. You can swim. I can also swim. I'm still scared of deep waters. Why? Because maybe like something grabs you from. You watch too many movies. Yeah, maybe. Stop with Netflix. Maybe I should take a break. Yeah. Stop watching Marvel movies. Yeah, maybe. You love Marvel? I like Dat is it waar. a lot. I like it a lot. Is goed, ik sta hier weer met twee boys. Je naam is? Ricky. Ricky van Wolfswinkel. Ja. En? Giovanni. Giovanni. Ik dacht Joey Veerman. No. Gewoon Giovanni. Je zijn Rotterdammers? Oké. Wat was jouw ergste date ooit? Niets. Niet? Wat had jij? Ook niet veel, man. Ook niet veel. Date hij nooit? No. Waarom niet? Niet echt een date. Weinig tijd? Ja, veel met werk en zo ook. Wat voor werk doe je dan? Fulltime logistiek. Fulltime logistiek. Ja. Maar je bent niet met hem. Je kon in plaats van met hem zijn, met de vrouw zijn. Ja.
Moet ik wel een goede vinden. Oké, waar zoek jij ze dan? Ja, dat is ook wel een vraag. Eigenlijk meer, je moet ze meer ergens persoonlijk tegenkomen in plaats van in een club of zo. Want daar komen ze toch voor één ding en dan gaan ze weer... Dat is toch ook goed? Voor jou als man zijn? Of ben je niet zo? Aan die kant niet. Nee? Niet zo snel, nee. Oké. Heb jij wel gedate? Ja, vaak. Maar regelen niemand voor haar? Voor hem? Nou, we waren net met Pamela aan het praten, eindstands lopen de hele tijd weg. Oh ja, ik ga er geen tijd aan besteden. Oké. Gewoon een beetje rond, gewoon een beetje kijken hier zo. Voor de rest ook niet veel, man. Valt hij wel op meisjes? Voor zover ik weet wel, ja. Hij heeft nooit wat geprobeerd. No, gelukkig niet. Wat is het meest gênante moment dat je ooit hebt meegemaakt? Ik heb daar nog niks op geschreven. Niks. Wat heb jij? Ik heb een vrouw, als hij dit leest. Onderbroek. Ja. Vertel. Je lacht al. Ja, ik heb gewoon scheid. Oké, ja. Eén keer gehad. Ja, buikpijn en... Je hebt in je broek gescheten. Nasty. Hoe oud was hij toen? Ik weet, hoe oud was je toen? Geen 6. 14 of 15? Ja, Je was nog jong, kan gebeuren toch? ja. Wat ben je nu? 21. 20. Kan gebeuren toch? Ja, En toen was je buiten. ja, toen ging ik gelijk naar huis. Wat heb je gegeten? Ja, ik heb geen idee, maar het was echt bizar. Het was niet eens hard en alsnog. Maar je was buiten. Wat in de stad? Nee, gewoon aan het chillen. Was je erbij? No, man. Met wie was je? Wat zeggen? Vrienden van mij. Ik heb mij genaaid, ik ga het leukste wel opschrijven, maar ik had wat anders moeten kiezen, maar achteraf. Is dat jou ooit gebeurd? No, gelukkig niet. Ja, misschien toen ik echt klein was, maar dat heeft iedereen wel gehad, denk ik. Wat dacht je toen hij dat vertelde? Ik ging stuk, man. Ik kon niet meer bijkomen. Ik heb 5 minuten plat gelegen. Ga je nog met die vrienden om waar je mee was? Ja. En ze plagen je tot de dag van vandaag? Ja, een tijdje geleden is het gezegd. Maar ja, het is zo... Ja, ja. Dat doe je niet meer. Nee, gelukkig niet. Op wat voor type val je? Ja, blonde meestal. Of ja, bruin kan ook. En dan gewoon een beetje vol. En innerlijk maar je hebt nu alleen uit. Persoonlijk, want ja, meestal gewoon naar de persoonlijkheid toch. Want je hebt verschillende soorten meiden toch, gewoon bitches. Ja, Wat- vriendelijk, gewoon van alles. Wat moet ze voor karakter hebben? Ja, gewoon van alles, gewoon een mix. Gewoon tegen veel grapjes kunnen. Een beetje ja, serieus en gewoon een beetje kinderachtig, gewoon een beetje alles in elkaar. Dus niet dat ze over iets gaat janken en dan gelijk zagrijnig is of zo. Bij deze, als je kijkt en hij is wat voor jou, regel wat. Of wat voor type valt hij? Ik denk niet echt moeilijk, maar als ik echt mag kiezen, ik denk blond en brunet. Blonde brunet. Ja, man. Billen, geen billen? Sowieso billen. Billen of borsten? Ik denk borsten. Waarom? Ik weet niet, het is meer aantrekkelijk. Kont is gewoon een beetje overreden toch? Kijk, hè? Maar het moet wel van die natuurlijke dingen zijn. Niet van die ingespoten troep. Gewoon natuurlijk en dan is het goed. Billen of borsten? Billen, man. Ja? Billen? Ja, man. Kan je liever aan billen zitten dan borsten? Ligt er ook aan wat die setting is. Ja, eet. Kan. Eet smakelijk, man. Mogelijkheid. Eet smakelijk. Dankjewel. Is goed, ik sta hier met 2 dames. Je naam is? Kiyomi. Kiyomi en? Naomi. Kiyomi en Naomi. Wat is het meest gênant moment dat zij ooit heeft meegemaakt? Die ene date. Je hebt niks staan daar? Nee, Zeg het maar. I think maybe with her, like, toen ze op date ging, like met deze hier in Rotterdam, want ze zei dat het erg was. Waarom no really? Wat heb jij staan? Mijn eerste wedstrijd dat ik een hele dansje vergat. Dus dat ik al in de volgende positie stond en dat er nog een hele dansje tussen zat. Ik van, oh shit. En toen, ja. Je bent danser, rest? Ja. Gooi je moves. Show me een move. Gooi muziek. Doem. Gooi een dansje dan. Je bent toch danser? Je hebt eigenlijk, je kan toch playbacken? Freestylen. Ja, maar hoe ga je freestylen zonder muziek? Oh ja. Waarom? Zonder muziek. Gewoon een move. Een move? Ja, gewoon een dansje. Kijk, oeps, kijk, ik heb... Je hebt geen move? Ik heb een move, maar zonder muziek is het moeilijk. Wat voor raars heb je in je kamer staan? Of liggen? Het heeft allemaal verzamelingen van dingen, like... Van wat? Like, allemaal like memories, like, van bubble tea zaken, like die bekertjes houdt zij in haar kamer en zo. Je hebt vieze kamer?
Nee, ik vind het nog aardig normaal. Ik vond de hockeystick in mijn kamer zonder dat ik ooit aan hockey deed de raarste in mijn kamer. Heb je een hockeystick heb je staan? Ja, hockeystick. Je weet toch, als mensen me irriteren, pak ik hockeystick en sla ik ze altijd mee. Agressief, man. Kom uit Curaçao, wat wacht je? Nee, helemaal niet. Zeker wel. Zijn Curaçaoënaars agressief dan? Curaçaoënaars agressief. Zijn Curaçaoënaars agressief? En ik dacht, kijk, als je aan ons eten komt, hè, we steken je, we vermoorden je, we begraven je zonder dat mensen weten waar je bent. En we lopen weg en we eten verder. Helemaal niet. Jij hebt rare Curaçaoënaars waar je mee omgaat, geloof me. Helemaal niet. Vraag me Antillianen. Helemaal niet. Zeker wel. Je liegt gewoon over die volk. Waar kom jij vandaan? Gewoon lieve mensen. Waar kom jij vandaan dan? Ik. Ja, jij. Mijn moeder en mijn vader. Welke afkomst heb je? Ik heb geen afkomst. Ik ben van de wereld. Je bent tata. Ja, en nu? Zijn Antillianen agressief? Ja. Echt? Ja. Waarom? Hey Sean Dino, lieve man. Tot iemand aan zijn kip komt, dan praat hij anders. Daar nog iets op te zeggen? Jawel. Je moeder. Ben jij agressief? Ja. Volgens jou zijn alle Antillianen agressief. Allemaal die ik ken zijn agressief. Dus ik moet niet dollen met de Antillianen of Curaçaoënaars. Nee, want dan heb je de ooms, tante, de achterneef, de achteropa die niemand kent, maar toevallig de achteropa is. Dus ja, nee. Dat zijn Antillianen voor jou? Als je met één Antilliaan dood, dan heb je de hele Antilliaanse volk. Niemand kent wie ze zijn, maar je hebt ze wel. Oké, man. Zijn jouw mensen? Zijn mijn mensen, mijn trotse mensen. Weet je dat liedje ook weer van Jayon? Welke? Jouw mensen? Tami Hinderang of zoiets? Oh, dat is toch Gucci, dacht ik. Is dat Bucci? Ik weet echt niet. Wie is Bucci? Ken Gucci niet? Nee, ik ben Nederlands. Aina. Hij kent Gucci niet. Wat zeg je? Is dat onbeschoft omdat ik hem niet ken? Hoe ken je hem niet? Ik woon in Rotterdam. Ook dus? Is dat een... Als het goed is, woont hij hier ook als het goed is. Woont hij hier? Ja. Waarom doet hij ook alweer? Woont hij niet hier of zo? Ja, daarom. Hij woont hier, dus hoe kan je hem? Ik ken Hef. Hef ken ik wel. Kap deze interview. Nee. Wie is Bucci? Het is hem niet waar, kap deze interview. Noem een liedje van Bucci. Moro Bendia. Hoe gaat die? Moro Bendia, waki melante mesaki pasa. Friesje daar, bashi, mene krosan die mi mama. Oké, ik ga het opzoeken in ieder geval. Yes mensen, dit was het weer, de 7e aflevering van Ik Heb Je Back. Abonneer op ons YouTube kanaal, laat een reactie achter, deel het met je vrienden en je vriendinnen en iedereen. En volg ons op al onze platformen, Instagram, Facebook, TikTok, doe dat. En ik zie jullie in de volgende aflevering. Ciao! Auw!